Vrijdag 27 maart, Lucas 22, vers 61 tot 62. De Heer draaide zich om en keek Petrus aan. Toen herinnerde Petrus zich de woorden van de Heer. Hij ging naar buiten en huilde bitter. Petrus dacht dat hij sterker was dan wat hij was. Zijn verloochening is de confrontatie met zijn eigen schaduw. We zijn allemaal Petrus. Wij menen het goed, maar als het erop aankomt, kiezen wij vaak voor onze eigen veiligheid boven onze integriteit. Het bittere heilen is de dood van zijn heroïstische ego. Maar kijk naar de reactie van Jezus. Hij draait zich om en kijkt hem aan. In de blik zit geen veroordeling, maar een diepe weten en een grensloze genade. Jezus wist dat Petrus zou vallen en hij hield nog vast van hem. Ons falen is voor God nooit het einde, maar vaak het begin van een veel diepere, meer nederige relatie. God kan pas iets met ons beginnen als wij onze eigen onmacht hebben geaccepteerd. Waar ben je zelf of God de laatste tijd verloochend? Durf je de genadige blik van Jezus in dat falen toe te laten, vandaag, in jouw situatie?